Rogier, we komen nu bij een onderwerp waar ik me niet kan voorstellen dat er iets mis mee is. Mondhoeken. Oh ja, nou, mondhoeken, daar kan wel iets mis mee zijn. En dat heeft te maken met dat als je huid, je lippen wat dunner worden, kunnen die mondhoeken wat meer naar beneden zakken. Oké, dus en afhangende mondhoeken. Ja. Okay. En wat kan je daartegen doen? Nou, dat kan je behandelen met een filler. Het is soms wel lastig hoor, om die echt goed daarin te behandelen. Er zijn allemaal speciale techniekjes die je daarvoor moet gebruiken, onder andere soms. Maar je moet eigenlijk allemaal zorgen dat die mondhoek weer wat omhoog gaat. Ja. En ja, goed, dan kan je weer, of weer met een plexer kan je behandelen. Je kunt met soms ook weer de Silhouette Soft en dat inzetten. Maar je werkt over het algemeen met een filler. Met een filler, oké. Okay. En mensen die daar last van hebben, hè, want het ziet er natuurlijk een beetje droevig uit. Daar reflecteert het toch vaak aan. Wat kunnen die verwachten? Krijgen die een mooie glimlach? Of, ja, nou ja, goed. Ze zien sowieso al gewoon resultaat. Sommige mensen die echt kloven hebben, zijn gewoon heel erg blij dus dat ze van die kloven af zijn. Dus dat is ook heel mooi. Want dat kan pijnlijk zijn ook? Dat kan ook pijnlijk zijn, ja, zeker. En, maar goed, een duidelijke verbetering kan je absoluut verwachten. En hoe lang? Nou ja, afhankelijk van de filler natuurlijk. Maar ongeveer een jaar tot soms. Ja, ongeveer een jaar. Ongeveer een jaar. Ja. Oké. Okay. Dus als ik hem samen mag vatten voor zeker. Je. En vul me vooral aan. Hè? Ja. Maar als je last hebt van mondhoeken, dat kunnen afhangende mondhoeken zijn, dat kunnen kloven zijn, dan kan er een filler gebruikt worden. Maar je kan ook weer met Soft Silhouette, kan je ook denk ik? Of ja, Silhouette Soft is lastig. Oh ja, in sommige gevallen wel. Wel de plexer, die kan je wel weer gebruiken hiervoor. Goed. Helemaal ja. goed. Dus heb je daar last van, kijk even op de website en kom even langs, want dan krijg je een passend advies. Prima.